Ja, we hebben wat nieuws op de markt gezet. En dat zijn deurzakketjes. En dat zijn kleine frikandelletjes. We hebben dat idee gekregen gaandeweg de winter. En plotseling waren ze er, deurzakketjes. De media is erop afgevlogen en opeens worden de deurzakketjes gekoppeld aan de deurzakken-single. Maar het is ontzettend leuk en ik moet zeggen, ik denk dat ik in de snacks ga, Clemens. We gaan stoppen met zingen en we gaan in de snacks. Nou, nee, hij bedoelt het heel goed. Nee, prima. De deurzakkers is toevallig ontstaan. En rond deze tijd nieuwe single uit en het snackproduct, de hitsnack. Het dreigt te ontploffen. Want ik heb gewoon een kantoor waar wat gehuurd wordt door mensen die snacks verkopen. En op een gegeven moment zit je natuurlijk te praten over muziek. En bij muziek hoort snacks, want 1 en 1 is 2. Dus toen was er al het idee, en dat komt er ook aan, echt ook de verpakking is ontstaan. Je hebt Hollandse hits. Wij met de deurzakkers en noem ze maar op, al die artiesten. Maar je hebt nu ook Hollandse snackhits. Dus zo is het eigenlijk een beetje begonnen. En toen zaten we daarover te praten. Ook met Clemens erbij. En toen is eigenlijk spontaan het woord deurzakketjes gevallen. Maar dat weet niet, maar ze denken daar zit allerlei rare vlees. Nee, het is gewoon zuiver kippenvlees. Een geweldig product. Het zijn mini frikandelletjes. Ja, en als je ziet, ze zien er zo leuk uit. Het dreigt echt een hit te gaan worden. We doen radiopromotie en soms... Morgen moeten we radiopromotie doen ergens. En dan moeten we de frietpan meenemen. Moeten we bakken en zingen. Ja. Dus dan krijgen we die gouden platen, die krijgen we niet meer. Dan krijgen we straks een gouden frikandel. Hij de grote en ik de mini.